Dit is het begin van een nieuwe hoofdstuk. In deze nieuwe hoofdstuk zijn we ons ervan bewust dat er in de vorige paragrafen heel vaak werd stilgestaan bij uitdagingen zoals constitutionele, financiële en bestuurlijke aangelegenheden. En dat er vaak gesproken werd over intenties en plannen en niet genoeg werd gedemonstreerd door werkelijke daden. Laten wij nu concrete invulling geven aan politieke samenwerking om het gewin voor alle partijen. Ja, Curaçao maakt dus nu de start. Het stroopt de mouwen op, be part of it, zei mijn collega terecht. Met allerlei plannen om de economie te versterken, het land aantrekkelijker te maken voor investeerders, waarbij natuurlijk houdbare overheidsfinanciën ook hoog op de agenda staan. Aandacht voor onderwijs, aandacht überhaupt voor de jonge generatie, het aanpakken van de jeugdwerkloosheid, om die vanuit de basis aan te pakken. Maar je ziet ook een heel veelbelovende projecten die worden opgepakt. Curaçao kan daar heel mooi en goed op inspelen. Zowel dagtoerisme als verblijfstoerisme. Onze cruise-toerisme, daar zien we ook een behoorlijke stijging in als gevolg van de tweede megapeer die is gekomen. Dus deze sector, op dit moment op Curaçao, daar zit muziek in. Ik ben overtuigd dat verheugd dat TNO, een gerenommeerd kennisinstituut voor vertrouwen in de toekomst, samen met Curaçao invulling geeft. We zullen dan ook zo dadelijk, zoals net gezegd, een MOU met TNO ondertekenen om deze samenwerking te bezegelen. Vandaag wordt er ook een unieke partnerschap gesloten met Port of Rotterdam, waarbij beide partijen de voordelen van elkaar gezamenlijk ten volste gaan exploreren en uitbanen. Collega minister Martina, Fabien, dankjewel. Juntos por realizar el máximo potencial de nos Renault.